De opmars van Cambuur in de Jupiler League giet maar terug. Juster waard Helmond Sport met een 3-0 nederlaag naar Hoestjoerd. Een verslag van Frederik Wijma. Als er een roze wolk voor voetballers bestaat, dan zit Cambuur daar nou op. Er ligt op dit stuit geen maat te staan op de Ljouters. Er wordt laken, er wordt getraind, er wordt gewoon gigantisch goed voetballen. De jongens spelen met vertrouwen. En wie zitten gewoon op dit moment in de superflow. Het goede gevoel slaagt op de hele ploeg oer. Hoe vaak had Bigelix verdedigender Jordi van Delen scoort als prof binnen een oorlel minuut? Nog nooit. Dus dit is de eerste keer. En het was volgens mij al na 1 minuut, 1,5 minuut volgens mij. 1 minuut 25 seconden. Ja, 1 minuut 25. Dus het was een lekker begin en dat ik nog scoort, dat is helemaal mooi. Doch is het net alleen nog Hosanna bij Cambuur, want het slag het heel lang net om die 1-0 voorsprong uit te wrijven. Ont de 64ste minuut. Dan is het Stefano Lillipali die de score verdubbelen kan. 2-0. Vijf minuten later dreig het toch weer spannend te worden. Hens van Jordi van Delen en de penalty voor Helmond Sport. Maar ook keeper Harm Seinstra had zijn huiswerk dienen. Ik geef mijn geheim net helemaal precies, Jan, maar je bereidt hier wel van. Helemaal tafel wie het dus net. Nee, maar er komt echt wel gewoon wel geluk bij in. Want had hij trouw dat ik die hoek in doe, dan kan hij me gelijk goed oren insturen. Wat Erik Bakker altijd bij ons doet. Ja. Dus ja, dan zit je goed. Het is de genadeklap in Helmond Sport. Zolang er maar 1 op bloed, dan bloedt het heel erg spannend. Hè? En dat hebben we denk ik op het einde natuurlijk prima spelen. Dus het 2-0 voelt hartstikke mooi. En Harm pakt de strafschop en toen weer de wedstrijd wel echt voor ons. In de laatste minuut tekent Jamiro Montero voor de eindstand. Trof de winst op de Limburgers en het verlies van NAC Breda klimt Cambuur naar het 5e plak. We moeten gewoon in de top 5 proberen te blijven en dat we gewoon die eerste ronde van de play-offs overslaan. En dat is gewoon ons doel op dit moment. Komende maandje treft Cambuur haar oud-trainers Henk de Jong en Sander van der Heijden in de uitwedstrijd tegen de Graafschap.